Ja. Alsjeblieft. De Fontein, stembureau nummer 4 in Dokkum en 1 van de 8 in totaal. Want het mooie waar koert in elk geval net lezen om te stemmen. Elsenien had zo zijn eigen redenen om het stemhokje op te zieken. Nou, ik vind het belangrijk dat je mij stemmen, dus dan mag je echt stemmen. Ik bedoel, ben ik in nog landen mag je net stemmen en daar heb je niks te vertellen. Ja, dat vind ik heel belangrijk. Er is in het verleden hard voor geknokt, voor het algemeen kiesrecht en het vrouwenkiesrecht. Dus ik maak er altijd gebruik van. Ja, dat is hier wichtig, daarom kom ik hierheen. Ik vind het wichtig dat wij mij zallen als meerschip weten laten wat wij ervan denken. Dus daarom is deze kans een uitgelezen kans om dat te doen. En dat doe ik met overtuiging. Van voorzitter Theo Jetsen-Leistra is het net de eerste keer dat hij op het stembureau zit. En hij vermaakt hem altijd prima. De politiek op zich vind ik wel interessant. En ja, het is zo zien gewone werk. Ik vind het wel leuk wat ze doen. Je neemt verlof voor de gewone werk. En je zit hier mooi met z'n allen. Ik vind het wel een leuke sfeer. Dat wist ik voortdurend al, toen hier heen in welk stemmen zo. Dus daar heb ik helemaal geen moeite mee. En willen jullie die keuze met u delen? Nou, als je dat krijgt de juist in je van de televisie zei, voor jou een vraag, voor mij weet.